Ze was nog maar pas 16 jaar. Twee blauwe ogen en zwart van haar. Ze kon haar zo goed paleieren en haar haar in krolletjes friseren. De eerste keer dat ik haar zag, het was op een zaterdag. In een stammenij zong ze leken, amai sofieke. Wij waren ook zeven stakkoud, en al waren wij niet getrouwd. Toch gingen we samen leven, dat duurde zo een week of zeven. Ik viel per malheur zonder werk, en zo moest de wat is wel sterk. In ons bed kropen zonder soeperen, ik had misère. Der droevige paas dag en nacht, kreeg zij op een keer gedacht. Het was zeker al na de tienen, na samen zij kon niet verdienen. Haar orkes in krollen gezet, en zo trok zij op in het toilet. S'nachts kwam ze naar huis met volzengte, het kat pochense. Zo leefde wij op ons gemak, ik had altijd veel geld op zak. Ik vroeg niet waar ze het ging halen, na samen verteer kon betalen. Batade kwam zij zat naar ons, en mokte dan heel veel gedroos. Maar toch kost de keur niet bekaven, zat schaven. Ik houde van haar, ja, het is waar. Maar toch bracht ze mij in het gevaar. Ik zag haar zodanig heren en toch kon ze mij nog tromperen. Sofieke weer mij zeker mug, want op een morgen deel verug. Was aan in een diep zonder liggen, gaan verlegen. Ik zocht wel zes munken en nog meer, maar dan op een zekere keer kwam ik er rond de beurs tegen, na samen zag was ze verlegen. Ze was toen zo mager en wiek, haar zonnetje dat zag toch zo beliek. Ze zei, kom maar laten zwanjeren, ik heb ze weer. De zong.